verschil met werken in Duitsland en het werken hier? Discipline. Ja, toch? Ja, discipline en respect. Ja. En dat wordt hier door de chefkok? Ook, ja, ik ben al 40 jaar lang chefkok. Als Hollander hier naartoe gekomen, Limburgs meidje leren kennen, plat leren moelen, hier blijven wonen. Jansen, hè? Yep. Ja! Trouwens, die gast toen nog de soep gekregen, hè, van de kok junior, hè? Ja. Erg lekker. Ja, een beetje koken kent al wel, met de paplepel ingekregen. Hè. Ga je liever gehad dat je dat anders moet, maar ja goed, de jongen doen het er zelf wel. Hè. Waarom? Horeca is geen beroep, maar een passie. Een zieker kok. En ja, immer aan het werken met andere lui vrij zien. En ja goed. Ik had erg gehoopt dat de leraar wordt, maar ja, dat had ik geprobeerd. Maar hij had het ook afgemaakt, maar hij zei pap, dat lijkt me een passie niet. Ja jongen, moest ik het... Dat heeft hij inderdaad toen verteld, ja. Maar als ze die passie verkoken heeft, dan is het toch goed? Ik vind het, hij moet gelukkig zien. Alleen ik ben bijna klaar, hij moet nog 40 jaar. Hij had nog één droom, hij wil een keer met me samenwerken, maar ja goed, dan moet ik gas geven. Ik heb mijn mama gezegd, ik werk al 30 jaar hier in de regio. Ik heb verschillende hele mooie dingen mogen doen. Ja. Hotel Kasteel Bloemendaal geopend. Bloemendaal? Ja, ja. Ik word de eerste chef-kok van Kasteel Bloemendaal in 1992. Ah. Ja. Ik word aan het werken in Heemskerk en ja, ik word al getrouwd. Ik ga al een weekendhuwelijk, dus als een duifke naar Heemskerk en in het weekend als ik vrij word, gauw terug. Hoe werkt het, kok de chef-kok, een weekendhuwelijk? Slecht. Oh. Slecht. Dat is echt een doef. Dat wil zich eerder op. Ja, dat moest je niet zeggen natuurlijk. Maar... Ik bedoel, de is jong getrouwd en was geen hoest. Daar heeft zijn vrouw heen zitten. Ja. En toen zat een bekende leverancier van de mosses met Van der Valk ook al. Ik zei, Van der Valk, ik kom uit sterrenzaken vandaan. Ik zeg, kilometer uurrecord schnitzels bakken, dat is niet mijn uitdaging. Nee, die zijn een mooi klooster in Vals aan het restaureren, moesten we eens gaan kijken. Ja, en toen kwam ik bij Bloemendaal en toen zei ik, ja, het ziet er inderdaad wel heel mooi uit. Verkeerd, hè? Dat is niet Nee. verkeerd. Ja, toen waren we met een paar chef-koks, moesten we ons huiswerk maken, een plan de campagne indienen, een menukaart schrijven, calculaties. En toen ben ik overgebleven. En toen ben ik voor Freek van der Valk gaan werken in Bloemendaal. En na een jaar of 10 zag hij van ja, we kunnen nog het nuits beginnen in Maastricht. Hé, 1,5 meter, hè? Ja. Hoe is? We kunnen nog het nuits beginnen in Maastricht. Heb je toch in de zin en het is het groter dan Bloemendaal. Ik zei ja Freek, Bloemendaal, eigenlijk is mijn kindje, weet je. Ik vul me geen toes. Ja, zet hem maar we moeten door echt het groots gaan opzetten. En dan mocht ze koken wat ze wil. Ja, dat is het belangrijkste. Oh, dus dan kookt de chefkok ook de menukaart compleet, Alles, ja? alles, ja. En wat is dat geworden toen? Ja, Hotel van der Valk Maastricht, achter de Ja, oké, Mercedes maar ik bedoel, wat best ze toen gewoon koken? Gebruik makende met de kennis en de know-how van Van der Valk toch ja, wat hoger niveau. Dus niet zon, maar een mooi kalfsuka, een lamsribje, speenvarkentje. Maar toch zeker wel appelmoes met een nepkers erop, of niet? Nee. Oh. Dat heb ik wel heel lang moeten huren, maar ja goed, dat halve dood dus niet. Dat halve dood dus niet. Oh. Ja, toen ben ik naar Maastricht gegaan. Dan heb ik... Maar even, nou ik dan toch immers heb die lid is geweest van de Van der Valk familie, hè, om het zo maar te zeggen. Wie is dat? Want het is een echt familiegebeuren, hè? Ja, het is een echt familiebedrijf. Dan moest keihard werken, dan moest hij best doen, dan moest je het laten zien. Maar als je dan het laten zien, dan krijg je ook alle vrijheid. Het is een hele hechte familie ook. Hè. Opa, oma, de broers, de zussen, neven, nichten, alles moet in de zaak werken. Maar als ze er als boetestander binnenkomt, moest ze die echt bewijzen. Maar ik heb eerlijk gezegd geen betere werkgever gehad als die goed toe kan. Alles wordt goed geregeld, financieel. Zien ze als benaderbaar, de Van der Valkjes? Ja, heel erg. En ook op persoonlijk gebied. Weet je, als ze zegt van ik heb geen problemen toe met de kinger, of weet ik, dan zijn ze heel erg toegeeflijk. Maar zij heer Kok en Dick Freek? Toch? Ja, gewoon toe twee heren. Dat gewoon bij de vuurnaam. Hey, even terug naar die zoon, hè? Ja. Kok junior die nog geen chef-kok is. Nee. Stond je wel eens samen in de keuken? Oh ja, heel leuk. Hoe gaat dat dan? Ja, makkelijk. We trekken allebei de koelkast op en de kiefel kan er amper zin op. Ja, en dan gaan we kijken wat we koken en dan zeggen we wil het pasta, of wil het met aardappel, of wil het met rijst, of wil het vis, of wil het vlees. Dat is eigenlijk nooit een probleem. En dan deed hij snibbelen en ik doen bakken brooien. En hij deed lekker op smaak maken en we maken samen een mooi bordje. Zit je dat altijd eens?
Ja, dat kunt toch eigenlijk met die chef-kok in boven hem wat naar mij loesteren. Ja, maar, en dan kom ik weer terug op Duitsland. Wij zijn Nederlanders, hè? Ja. Tegen die zoenen ook allebei. Dan is dat toch anders. Dan denk ik dat in Duitsland, vader en zoon, dat het wat duidelijker afgebakend zou zien, of niet? Nee, eigenlijk niet. Nee? Nee, want dat is gewoon een medewerker in mijn keuken, dat is lid van mijn team. Dat is de mooiste baan ter wereld, de hele dag Duitsers afzeiken en dan nog veel betaald krijgen ook. Ik krook ze alleen terug in het voetballen worden, veel kost je aan het voetballen. Ja. Ja, Ja. vrouwen door public viewing, dat heet je een heel groot beeldscherm, 15 vierkante meter. En elke Duitslandwedstrijd wordt natuurlijk uitgestroold. En nou 1700 man op het binnenplein staan. Ja, daar hebben we de Holländische chef-koch. Der kan ja kochen, maar voetballen kunt hij ja niet. Niks zeggen, doorlopen. Jongen, dan kunt dadelijk toch wel weer het buurtje halen. Ja. Dus wat Ja, is belangrijk? en dan beginnen we weer wat beter te voetballen en dan komt het terug. Ja goed, maar ik heb niks met voetballen, dus Oké. dat deed me niks. Ja. Ik vind het leuk, maar En dan, dus is net aan het begin van al 7 weken toes. Op een gegeven moment heeft ze de wagen denk ik dik genoeg gewassen. ja, en het hoes een beetje zuiver gemaakt en alles geschilderd. Maar ja, ook op het werk. Loester, Klein Zwitserland is ook een familiebedrijf. En die hebben natuurlijk ook een zorg. En we hebben gezegd van Loester, het gras blijft groeien, de heggen blijven groeien. Als je het gedaan moet worden, bel ons alsjeblieft op. We zijn allemaal blij dat we aan het einde van de maand ons salaris krijgen. Of bedoel, als het gras gemaaid moet weer, kunnen ze zich ook We bellen. hebben in de tuin gewerkt, veel tuinmeubeltjes zuiver gemaakt, terrassen zuiver gemaakt. Loester, het is een familiebedrijf, het moet toch allemaal gebeuren. Is dat dan ook, zoals, het zal ze ongetwijfeld niet kennen, want de best geen voetballiefhebber. Nee. Elk nadeel heeft zijn voordeel, wie zei dat? Ja, Wij zijn- oma Johan Cruijff natuurlijk. Ja, kijk. Is dat dan ook niet een soort van teambuilding componentje in deze ganse crisis? Kweken, natuurlijk. Ja, Met z'n allen de tuin schoonhalen. En... Ja, lachen, gieren, brullen. Teske koffie drinken samen, muziekje erbij, sigaretje roken, pauze nemen met dit kent. Mooi weer, want het hoor je de afgelopen weken. Hartstikke mooi weer. Ja, dan is het natuurlijk leuk om te doen. Het is niet mijn werk, maar zo gezegd, ik ben ook blij dat aan het einde van de maand mijn salaris is. De baas kan ook zeggen, jongens, ik sla je allemaal en als het voorbij is, kan dat terugkomen. Maar hij zei ook van, ik hoor je allemaal hier en ja, loester, 24 gaat voor terug. Ik vind dat eigenlijk een beetje geven en nemen, mot. Toch? Ja, iets heel anders dan bijvoorbeeld die voetballers die er heel moeilijk over doen om 20% van Ja, maar loester, al die wat miljoenen wat in te leveren. Wat die verdienen, daar druim ik van. Maar wat die eten, dat mag ik. Door bij voetbalclubs in Hoes gehad, wielerclubs in Hoes gehad. Ik respecteer de mannen, ze moeten natuurlijk heel veel doen. De salaris, of die in verhouding stond, moest ze mij niet vragen, geloof ik niet, maar goed. Ik kreeg ook geen 20 miljoen als ik naar een andere keuken ga. Ik hoor het maar waar. Is dat trouwens leuk om dan bij jou onder het daak zo'n wielerploeg te hebben of zo'n voetbalploeg of zo? Tuurlijk, Mag dat ze is dan al- nog wel eens wat leuks mee? Jawel, Lance Armstrong door de keuken, omdat hij niet met de pers te woord wil staan. Lance Armstrong die aan de diarree is en kunt vragen of we ries kunnen koken en het water willen bewaren, want dat drinken ze, want dat stopt. Ja, natuurlijk is dat leuk. Dus het water was de afguts van de riest is gekookt is, dat helpt tegen... Stoppen tegen diarree. Met Tom Dumoulin dat ook? Ja, dat weet hij ook. Oh, Ja. Maar die jongens hebben allemaal in Hoes gehad. De ganse wielerploeg van de Rabo, de ganse wielerploeg van T-Mobile. Die zijn allemaal door geweest. nooit brandblussers leeggemaakt op de gang, nee? Nee, die zijn heel gedisciplineerd. Die liggen echt vroeg in bed. Die, Ja, die zitten samen in fietsers eten. die... Ja. En de voetballers ook. Die zijn als te doorzien. Ik heb in Quellenhoven in Aken gewerkt. Daarover altijd Alemannia Aachen voor de wedstrijd in Hoes. Heel gemakkelijk. Die weten wat ze eten willen. Dat krijgen ze van tevoren door. Dus dat is eigenlijk geen uitdaging. Dat is gewoon zorgen dat het lekker is. Dat is het belangrijkste. Hey, en als ze zelf kookt, hè? Ja. De kookt het liefste op niveau. Dat heb ik al lang begrepen. Uit de deur, joh. Ja. Ja. En als ze zelf... wat maakt ze het liefste, weet ik zelf, kloor? Als het lekker gaat, een stukje vis, een lekker stukje zalm, een stukje taalbot. Maar ja, gewoon. Geen tierlantijnen. Lekker aardappelmousselintje erbij. Puree. Wat voor ding? Aardappelmousseline, noemen we dat. Wat is een aardappelmousseline? Een hele luchtige aardappelpuree. En dan lekker wat groene groentjes erbij, verse groene boontjes, peultjes. Ja, dat vind ik lekker. Maar een lekkere balgaak en een wuurtje, dat heb ik net zo geer. En een aardappelmousselintje, wie kriest ze deze zo luchtig? Ja, een goede kruimige aardappel natuurlijk. Slagroom, dat is wel belangrijk. Is wel lekker vet, met boter toch in. Slagroom? Boter. Aha. Aardappeltjes koken, afgieten, droog koken, pureren, slagroom aan de kook brengen, dat die warm is. En Droog koken? Ja, aardappeltjes droog koken, uit laten dampen dat er net met te veel water op zit.
Want dan moest de aardappel hebben, niet het voog. Dus toen giet ze eigenlijk zelden een aardappel af. Nooit. Ik kook ze met aanhangend water. Wat is dat? Zoveel water erop als dat ze kunnen opnemen. Ze hoeven niet te zwemmen, hè. Moeten koken, niet zwemmen. Oh. Mm. En dus stel, ik neem kruimige aardappeltjes voor 4 personen. Ja, dan heb je ongeveer een 500 gram aardappelen nodig. Die schil Jij je. dat op zijn heemskerks nou, hè? Ja, goed. Dat is bij mij toch omschakelen. Ik spreek 4 talen vloeiend, dus ja, dan moest ze af en toe eens Ja. met een gast moest ze maar netjes Nederlands kallen, hè? Maar- Algemeen beschaafd Nederlands. Zo is dat, Ja. meneer Jansen. Dank u wel. En hoe weet ze nou hoeveel water dat ze nodig is voor die hoeveelheid aardappelen? Moet de aardappelen zwemmen of koken? Je moet koken. Ja goed, hoeveel water heb ze dan nodig? Zo'n grote pan met zoveel water en zo'n laagje aardappelen? Nee. Verloren energie, verloren water is niet nodig. Maar is dat vingerspitsengevoel dan? Op een... Ja, toch wel. Op het oog koken, met gevul koken. Hoeveel water had Ries nodig? Ries neemt immer 2 keer de hoeveelheid water op als dat het is. Dus als ik 1 kopje ries heb, moet ik 2 koppen water hebben. Dat is niet zo moeilijk. Het is geen hoge algebra. Het is geen, nee, Nee. geen rocket science. Nee. Je moet alleen niet best doen en zorgen dat ze lekker kookt. De kok junior, hè? Ja. Die is toch nog met de opleiding bezig, Dat is hè? met opletten. Dit doen we in mei, juni, dit is in examen. Hij had vorige week een proefexamen gehad en had hij met vlag en wimpel door de stangen. Komt natuurlijk zo trots als een hond met 7 plasters, kwam die even naar huis. Pap keek en zei, hey. Zei jongen, dat is zo goed gedaan. Ik zei, maar ja, het papiertje dat zit niet alles, dat moet ze dadelijk toch wel echt doen. En dan is hij klaar met zijn eerste koksdiploma. En tot slot, kreeg kok dan een crewwagen van pap? Kroonwagen. Ja, om ergens aan de gang te komen. Hij mocht mijn naam altijd gebruiken en als hij ergens binnenkomt, dat had dan alles metgemaakt, ook op de beurs in Maastricht, dan stelt hij zich dus netjes voor, is hij met zijn huidige chef cocktail op bezoek. Komen ze bij een leverancier en dan stelt de chef zich voor, Royke Vlugge. Ja. En we hebben sticht aan, kok Jansen, en dan kijken ze maar naar het geeft maar één kok Jansen, maar ik ben de zoon van. Dus ze kennen hem, langzaam beginnen ze hem te kennen. Hij mocht, tuurlijk, als ze aan scherm wilt werken en het zou een zaak op niveau zien en ik ken door de chef-kok, de eigenaar, wil ik hem geen in contact brengen, maar hij moet het zelf doen. Hij moet zelf zijn handjes gebruiken en kijken wat hij kent. Laten zien wat hij kent. Ja. Want koken is ook een beetje knokken, hè? Ja. Dus af en toe ellebogenwerk, hè. Wie kent het beter wie ik, laat maar zien.